de senioren topklasse. Bart Helmholt. Ja, dan hebben we het alweer direct in haren. Als hij 4 kiet, dan kiet hij 4. Als hij 4 kiet, dan doet hij 4. En die shot en die helemaal in mijn hoedsprong. Het begon eigenlijk met wat mindere serie in de wedstrijd zelf, 3 sprongen. Maar wel dat de stok verschrikkelijk 4 koeien juist. Kennelijk weer de loop heel goed. En dat zit de laatste weekend zit er al wat aan te komen. En ik hier natuurlijk al een paar keer wel 4 sprongen maken. Maar toen stond de stok nog net heel erg 4. En ja, nu gaan we juist bijna richting 12 op de vingers. Ja, dan wist ik gewoon dat ik nou bovenin kom, dan lijst automatisch heel 4. Ja, en ik pak hem en eigenlijk bij de derde slag verneem ik al wel van blikje, hij zit stil. Als hij nou terug wordt, dan gaan we echt heel 4. Uitsprong ook wel knap. Ja, en dan landst en dan denk ik, nou ja, 21, 40, 21 heel, dan moeten we toch wel later die kant op wijzen. En dan komt de 4 € extra boerders in. Dat is wel lekker. 21 meter, 64! We hebben het Nederlands record, een Fries en Nederlands record op 5 sprongen. Toch wel lekker, dat is toch een understatement, of net? Ja, maar dan toch, dan denk ik, ja, ik krijg wat te lang op de linkerkant klom, dus ik laat hem iets keef en dat uitsprong ik zo gestrekt eruit en dat had ik eigenlijk nog nooit hier, maar dat ik laatste weekend wat op train en dat gaat wel knap. Maar die dwaad ik op het laatste moment net meer, maar dat is toch wel heel heeg. Dus eigenlijk komt dan voort, kijk het hier nog verder kent. Echt weer? Ja, verder mat het gewoon. Als alles rent, zat het rent en er zit weer een keer zo heeg als Justin ik waarom bottomeids, ja, dan mag toch wel helemaal richting die 22 kunnen gaan. En dat is toch wel het ultieme doel. Dat roep ik nog wel een paar keer dat dat mogelijk is. En ja, dan mag zo'n kans als Justin wel pakken. Ja, maar een sprong van 9 centimeter in dat Nederlands record, dat is toch echt wel heel wat? Ja, dat is hartstikke vier natuurlijk. Vorige keer weer 3 centimeter of 4 centimeter en dan nou bijna het zien. Ja, maar blow eager, blow zin om nog verder te springen. Pakken, voeten vooruit. Is het dan dat alles in één keer klopt? Uit zijn dan dat laatste stukje dat net wat is? Ja. Het is eigenlijk een beetje hetzelfde als het hele seizoen. Het is telkens of helemaal wol of helemaal net. En de eerste 3 sprongen weer eigenlijk helemaal net. En dan staan we opeens, dan stiert er wel bij stil en dan krijg ik die het om te klimmen. En dan weet ik eigenlijk voetbal dat het heel 4 is. Dus ja, maar alles kloppen, nee, ik hoop het eigenlijk net. Nee, want het kan verder. Het mag verder, ja. Dus hij zegt al van het is alles of niks. Waar zit dat nou in, Bart? Dat het bedrijf dit seizoen sagiet? Ja, daar zie je nog wat om, wat dat moet wezen. Zelf wil graag iets stabieler wezen. Ik zeker vooraan augustus de grote wedstrijden komen eraan te horen. Dan wordt hij natuurlijk op die basis, op die stabiliteit, wordt hij plaatsen voor de finale. En dan zie je als er nog gekke dingen dwang is. Maar ja, dat zo stabiel is het op dit moment nog net. Nee. Maar ja, waar gaat die voorkeur uit? Alles of niks en dan de top? Of stabiel goed? Nee, we zouden records maar wat pakken en dan op FK maar stabiel. Dan ben ik zeker tevreden. Komen. En zet je iedereen te kijken. Het mooiste zou zijn natuurlijk dat hij het nog eens een keer in Burgum laat zien. Ja, want dat is natuurlijk wel even een minpuntje. Hij heeft ooit wel eens een keer hier een record gesprongen. En het schansrecord heeft hij hier natuurlijk ook in zijn bezit. Maar over 2 weken, dan hebben we zaterdag 16 juli, hebben we hier het Keningslab. Nou, hij is een keer of 5, 6 kening worden in Burgum. Ik hoop dat hij het nou eens een keer doet met een Nederlandse titel. De 22. Ja, misschien 22. Dat is natuurlijk zijn grote wens. En ja, hij is vanaf 1940 gekomen, hè, de oude record van A. de Wit. En zit inmiddels nu dik op de 21 meter. Dus 22, ja, het zou natuurlijk een perfecte apotheose zijn op het Keningslab dat hij dat hier presteert. Ja, het Heidenskip, hij is in ieder geval weer waarom in Friesland. Dus vorige keer ging ik hem in Holland natuurlijk, dus hij is in ieder geval weer waarom bij ons. Natuurlijk was hem graag op die thuiskans hem springen, maar daar hebben we volgens mij nog 12 kansen voor mij de nationale competitie erbij, dus wie weet. Komt die 22 meter dit seizoen in zicht? Ja, ik ben fitter als Oriër en ik spring makkelijker die 21er en nou een Nederlands record al betiert in het seizoen, dus ja, het moet kennen. Als hij 4 kiet, dan kiet hij 4. Als hij 4 kiet, dan